De COVID-19-crisis heeft veel consequenties voor arbeiders. Dit zegt de econoom, tevens vakbondsleider, Armand Sunder. Hij was vandaag te gast in het ATV-programma COVID-19 Update. Als voorbeeld haalt Sunder aan dat vandaag Rokkoman Day er geen demonstratie of Rokkoman feestje georganiseerd kan worden. Vakbonden zijn volgens hem nu genoodzaakt middels verklaringen met hun leden te communiceren. De vakbondsman geeft toe dat met de COVID-19-crisis veel arbeiders niet verzekerd zijn van een loon. Dat zorgt volgens hem ervoor dat veel loontrekkers nu in een onzekere situatie leven. Maar je bereikt die Rokkoman in zijn algemeenheid niet in een allerbeste stemming. Precies. Ja, om twee redenen. In de eerste plaats vanwege een behoorlijke afname van de koopkracht. Als gevolg van de waardeafname van de Surinaamse SRD. Dat is al een paar weken aan de gang. En in de tweede plaats vanwege het feit dus dat we nu een partiële lockdown hebben voor Suriname. En voor het gebied in het zuiden dat u daar noemde een gehele knockdown. Maar die partiële lockdown heeft al enorme consequenties voor de Surinaamse economie. Omdat allerlei bedrijven dicht zijn in de horeca, ja, in de entertainment, in de reizenindustrie, et cetera, casino's. En dat heeft allemaal consequenties voor die Rokkoman. Omdat sommige Rokkomans die hebben 1 maand salaris meegekregen. Ja. Dus dat wil dus zeggen dus dat eind april hebben ze nog geld, maar de maand mei gaat een hele onzekere maand worden voor tal van Rokkomans. Ja. Die geen geld hebben en dan een nog grotere groep die zich afvraagt wat gaat er dan met mij gebeuren, ja, na mei. Sunder haalt verder aan dat er op korte termijn een oplossing moet komen voor arbeiders. Bepaalde van hen hebben over de maand april namelijk geen loon ontvangen, wat een grote onzekerheid met zich meebrengt. Hij benadrukt dat het economisch aspect in deze COVID-19-crisis dan ook zeer onzeker is. Die mensen moeten worden bijgestaan. In eerste instantie door de overheid. Maar de overheid heeft zelf liquiditeitsvraagstukken, heeft een behoorlijk begrotingstekort en nu zou er nog meer bij moeten komen. In feite zou die overheid met een suppletoire begroting moeten komen en daaruit de financiering moeten doen, een soort overbruggingsfinanciering. Kijkt u, nu blijkt dus ook hoe zwak het Surinaamse bedrijfsleven in zijn algemeenheid is. Want normaal gesproken zouden bedrijven toch wel een behoorlijke reserve moeten hebben, dat zij 3, 4, 5, misschien 6 maanden gewoon zouden kunnen doorgaan. Maar als na 1 maand of 2 maanden dat je zegt dus dat er geen geld meer is in kas, geen reserves meer, dan moet je wel even achter je oren krabbelen. Armand Sunder, econoom, tevens vakbondsleider. Hij sprak vanmorgen in het ATV-programma COVID-19 Update. Sunder is vandaag Rokkoman Day ook benoemd tot de nieuwe directeur van het Directoraat der Belastingen.